En het stilswegen in de stad Sjoberg to in Carmen de Vries voor het eerst in 15 jaar haar stem liet horen was zo diep dat zelfs de geesten van vrogere divas hun adem inhielden. Optima aandacht was ze echter slechts een onzichtbare schoonmaakster, haar karretje duwend door de ijskoude gangen van hetzelfde theater waar ze ooit met gejuich werd ontvangen. Haar handen, ooit delicaat en beschermd door zijden handschoenen, drogen nu eelt en littekens van jarenlang schrubben en poëtsen. Het echoen van haar stappen op het spiegelende marmer van de hoofdzalen klonk als een melancholieke melodie, een requiem voor de dromen die ze samen met haar carrière had begraven. Carmen, de schorre stem van Gerard de Wit, de nieuwe algemeen directeur, sneed door de stilte als een mes. Ik heb je nodig om de kleedkamers voor 10 uur schoon te maken. De repetitie van de nieuwe productie begint vroeg. Ze knikte zwijgend en keek naar beneden. Op 42-jarige leeftijd had Carmen de kunst van de onzichtbaarheid geleerd. Haar gebogen houding en haar, altijd strak in een noot, waren als een harnas tegen herkenning. Niemand daar kon zich voorstellen dat deze vrouw in een versleten blauw uniform ooit Tosca had gezongen voor extatische publiek, dat haar stem kon laten huilen en critici tot overgave kon brengen. Terwijl ze de schoonmaakmiddelen opruimde, rustte haar blik op de spiegel in de kleedkamer van de hoofdrolspeler, omlijst door lampen. Voor een kort moment zag ze niet de schoonmaakster van middelbare leeftijd, maar de jonge sopraan van 27 die ooit dat podium had beheerst. Ze herinnerde zich de gouden jurk die ze droeg op de avond van haar laatste optreden, de bloemen die van de balkons vielen, het eindeloze applaus. Alles veranderde in één nacht, één verkeerde noot, één moment van paniek dat veranderde in jaren van trauma. De meest invloedrijke criticus van het land had geschreven dat haar stem wankelde als een kaars in de wind, en die woorden achtervolgden haar sindsdien als een meedogenloze geest. De angst om opnieuw te falen had haar stem voor altijd doen zwijgen, niet alleen haar carrière, maar ook haar identiteit ontvreemdend. Carmen dook in de mechanische routine van het schoonmaken, probeerde de herinneringen te verdringen, die bleven opduiken. Elke kleedkamer die ze opruimde, bracht herinneringen aan haar verleden met zich mee. Het Franse parfum dat ze droeg, het ritueel van het stemoefenen voor elke voorstelling, de levendige gesprekken met andere artiesten over interpretatie en techniek. Nu was haar enige gezelschap de schoonmaakdoeken en de scherpe geur van desinfecterend middel. Rond 9 uur hoorde ze stemmen van het hoofdpodium. Ze gluurde door het zeegordijn en zag een groep jonge zangers repeteren voor de nieuwe productie van La Traviata. De hoofdrolspeelster Isabella Rossi, een 25-jarige Italiaanse met platina blond haar en een trotse houding, had moeite met de beroemde aria Addio del Passato. Nee, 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 schreeuwde dirigent August de Jong, zijn dirk eerstok ongeduldig op de lessenaar slaand. Je forceert je stem, Isabella. De emotie moet van binnen komen, niet uit je keel. Isabella draaide haar ogen, duidelijk geïrriteerd. Maestro, ik heb deze aria al in Milaan en Rome gezongen. Misschien ligt het probleem bij het orkest, niet bij mij. De repetitie ging gespannen verder, met herhaalde onderbrekingen en discussies. Carmen keek stiekem toe en bekende pijn in haar borst voelend. Ze kende elke noot van die aria, elke ademhaling, elke emotionele nuance. Ze had Violetta tientallen keren gespeeld, en de afscheidsaria was als een verlengstuk van haar eigen ziel. Tijdens de pauze, terwijl ze de kleedkamer van Isabella schoonmaakte, hoorde ze de jonge sopraan klagen aan de telefoon. Mama, die dirigent is onmogelijk, en het orkest is van de derde categorie. Ik weet niet waarom ik heb ingestemd om in dit verloederde theater te zingen. De woorden waren als een klap in het gezicht van Carmen. Dat verloederde theater was haar thuis geweest, haar heilige tempel. Elke steen van die muren hield verhalen van glorie en passie voor de opera vast. Hoe kon iemand zo spreken over de plek die de meest verheven stemmen van het land had gehuisvest?
Op donderdag van dezelfde week had de spanning in het theater een kritiekpunt bereikt. Isabella bleef worstelen met de aria, en de repetities werden steeds chaotischer. Dirigent de Jong, een 60-jarige man met een briljante carrière achter de rug, leek op het punt van een zenuwinzinking te staan. Luister goed, zei hij tegen de productie die op het podium bijeen was gekomen. Als we dit probleem niet tegen vrijdag oplossen, moeten we de première annuleren. Het hele seizoen staat op het spel. Gerard de Wit, de algemeen directeur, fronste zijn wenkbrauwen. Hij was een zakenman die meer van spreadsheets verstond dan van kunst, en de mogelijkheid van verlies maakte hem duidelijk nerveus. Maestro, met alle respect, misschien is het tijd om flexibeler te zijn met de artistieke verwachtingen. Het publiek zal kleine onvolkomenheden niet opmerken. Kleine onvolkomenheden. De dirigent keek hem met vlammende ogen aan. Meneer de Wit, dit is geen willekeurig commercieel theater. We hebben een reputatie hoog te houden, een traditie van uitmuntendheid die niet in gevaar mag worden gebracht. Carmen, die de stoelen in de zaal schoonmaakte, voelde elk woord als een dolkstoot. Ze herinnerde zich toen zij zelf het probleem was geweest, toen haar stem had gefaald, en niet alleen het publiek, maar het hele team dat van haar afhankelijk was, had teleurgesteld. Die avond, alleen in het theater na het einde van haar dienst, stond Carmen toe om over het lege podium te lopen. De servante lichten wierpen dramatische schaduwen tussen de touwen en tegen de wanden, en de stilte was bijna tastbaar. Ze sloot haar ogen en stelde zich voor dat ze weer Violetta was, het warme licht van de spots voelde, en de verwachtingsvolle energie van het publiek. Zonder het zich bewust te realiseren, begon ze de melodie van Audio del Passato te fluisteren. Haar stemscore van het niet-gebruik kwam nauwelijks uit haar keel, maar de Italiaanse woorden stroomden alsof ze nooit waren weg geweest. Het was een afscheid van de jeugd, van dromen, van verloren liefde, en aria, die haar eigen reis van opgave en pijn perfect weerspiegelde. Vaarwel verleden, mooie, lachende dromen, fluisterde ze, elk woord geladen met een viscerale droefheid. Tranen begonnen over haar wangen te stromen toen ze het emotionele hoogtepunt van de aria bereikte. Het was alsof 15 jaar van gedwongen stilte zich ontbond in één enkel klaaglied. Haar stem, hoe zwak en aarzelend ook, bezat nog steeds het vermogen om pure emotie over te brengen, om pijn te transformeren in schoonheid. Toen ze klaar was, bleef ze onbeweeglijk in het midden van het podium staan, hijgend en trillend. Er was geen publiek om te applaudisseren, geen bloemen om te ontvangen. Alleen de echo van haar eigen stem die wegstierf in de schaduwen van het lege theater. Op vrijdagmorgen hing er een geladen sfeer in het theater. Het was de laatste repetitie voor de definitieve beslissing over de annulering van de première. Isabella arriveerde zichtbaar nerveus, haar haar in de war, en diepe wallen verraden, en slechte nachtrust. Dirigent de Jong had de hele nacht doorgebracht met het herzien van de partituur, op zoek naar manieren om de aria te vereenvoudigen, zonder de essentie ervan te compromitteren. Toen Isabella voor de laatste poging het podium opging, hield iedereen in het theater de adem in. De eerste maten klonken aarzelend, Isabella's stem, normaal gesproken krachtig, was gespannen en kunstmatig. Toen ze het cruciale moment van de aria bereikte, waar de stem zich in pure emotie moet verheffen, forceerde ze een hoge noot, die schril en vals uitkwam. Stop alles, gooide de dirigent zijn eerstok op de grond gefrustreerd. Ik kan niet meer, 15 jaar carrière, en ik heb nog nooit zo'n frustrerende situatie meegemaakt. Isabella barstte in tranen uit van woede en vernedering. Ik kan het niet meer aan. Jullie willen perfectie waar die niet bestaat. Deze aria is onmogelijk. De arrangement is verkeerd. Alles is verkeerd. In dit moment van totale chaos voelde Carmen,
die zich verscholen in de coulissen bevond, iets knappen in haar borst. Ze kon het niet langer aanzien hoe de kunst die ze liefhad werd verwoest door gekwetste trots en persoonlijke frustraties. Zonder na te denken over de gevolgen, deed ze een stap naar voren, uit de schaduwen. Meneer de dirigent, zei ze, haar stem nog zacht maar vastberaden. Mag ik het proberen? De stilte die over het theater viel, was oorverdovend. Alle hoofden draaiden zich om naar de schoonmaakster in haar blauwe uniform, die het durfde om de repetitie te onderbreken. Gerard de Wit was de eerste die reageerde, met duidelijke verontwaardiging. Carmen, ga meteen terug naar je werk. Hoe durf je je te mengen in een artistieke repetitie? Maar dirigent de Jong keek haar aan, met een vreemde uitdrukking, alsof iets in haar gezicht hem bekend voorkwam. Isabella, nog steeds huilend, lachte minachtend. Nu wil zelfs de schoonmaakster opera zingen. Wat een farce is dit? Carmen voelde haar wangen branden van schaamte, maar ze week niet achteruit. Iets in haar was ontwaakt, een slijmerende kracht, die niet langer kon worden bedwongen. Ik ken deze aria, zei ze, haar stem nam geleidelijk aan volume toe. Ik weet dat het beter kan klinken, veel beter. De dirigent naderde, langzaam, haar gezicht steeds aandachtiger bestuderend. Wat is uw volledige naam, Carmen? Carmen, de Vries. De naam echode door het theater als een spook uit het verleden. De dirigent werd zichtbaar bleek, en enkele oudere muzikanten van het orkest keken elkaar aan met een plotselinge herkenning. Carmen de Vries, mompelde de dirigent. De Carmen de Vries, die 15 jaar geleden Tosca zong op ditzelfde podium. De vraag hing in de lucht als een goddelijke openbaring. Isabella hield op met huilen, verward. Gerard de Wit fronste zijn wenkbrauwen, zonder de plotselinge verandering in de atmosfeer te begrijpen. Carmen knikte langzaam, voelend hoe het gewicht van 15 jaar ontkenning van haar afviel. Ja, dat was ik, mijn code. De dirigent legde zijn hand op zijn borst. Ik zat in het publiek die avond. Uw interpretatie van Tosca was transcendentaal. Wat is er met u gebeurd? De herinneringen kwamen als een lawine. Carmen herinnerde zich de vreselijke nacht die volgde op die laatste glorieuze uitvoering, toen ze voor het eerst probeerde Folletta te zingen en haar stem faalde. De paniek op het podium, het gejoel van een deel van het publiek, de verwoestende kritiek die haar publiekelijk had vernietigd, de daaropvolgende depressie, de jaren van zelfopgelegde stilte, de langzame afdaling van glorie naar onzichtbaarheid. Ik verloor mijn stem, zei ze, de woorden kwamen als pijnlijke fluisteringen. Ik verloor mijn moed, ik verloor alles. Het theater bleef in absolute stilte. Zelfs Isabella was gestopt met snikken, gefascineerd door de dramatische spanning van de situatie. De dirigent kwam dichterbij, zijn ogen skitterden van een mengeling van mededogen en hoop. Carmen, kunt u nog steeds zingen? Ze aarzelde, de oude angst verlamde haar opnieuw. Weet het niet, het is zo lang geleden, probeer het, vroeg hij, zachtjes, gewoon een paar noten, voor uzelf. Carmen keek rond op het podium, dat ooit haar koninkrijk was geweest. Ze zag de nieuwsgierige gezichten van het orkest, de sceptische blik van Isabella, de wantrouwige blik van Gerard. Iedereen verwachtte dat ze zou falen, dat ze haar eigen middelmatigheid zou bevestigen. Maar toen ze haar mond opende en de eerste noten van Addio del Passato liet ontsnappen, gebeurde er iets magisch. Haar stem, hoewel geroest door de tijd, bezat nog steeds die unieke kwaliteit die haar beroemd had gemaakt. Het was een stem te menselijk om perfect te zijn, te echt om kunstmatig te zijn. Addio del Passato, bij Sogni,
redenti, zong ze, en elk woord klonk als een intieme bekentenis van pijn en verlating, naarmate de aria vorderde, won haar stem aan kracht en zekerheid. De muzikanten van het orkest begonnen, zonder enige aanwijzing, instinctief met haar mee te spelen. Het was alsof het theater zelf uit een lange slaap was ontwaakt, zijn verloren dochter herkennend. Toen Carmen het emotionele hoogtepunt van de aria bereikte, steeg haar stem met een zuiverheid en een pijn zo waarachtig, dat Isabella opnieuw begon te huilen, maar nu van oprechte emotie. De dirigent sloot zijn ogen, meegevoerd door de schoonheid van wat hij hoorde. De laatste noot klonk door de zaal als een sublieme klacht, dragend het gemis van 15 jaar stilte. Toen de laatste echo wegebde, was de stilte die volgde anders dan die ervoor. Het was een stilte van eerbied, van erkenning dat er iets buitengewoons was gebeurd. Toen barstte het applaus los, eerst van het orkest, daarna verspreidend door de hele zaal, als een golf van bewondering en respect. Isabella, haar gekwetste trots even vergetend, sloot zich met tranen in haar ogen bij het applaus aan. De dirigent naderde Carmen, die bewegingloos in het midden van het podium stond, nog steeds in shock dat ze weer had kunnen zingen. Carmen, zei hij, zijn stem vol emotie, wil je Voletta nog een keer zingen? Ze keek hem aan, haar ogen glinsterden van blijdschap en angst tegelijk. Maestro, ik ben bang dat ik weer zal falen. Wij zijn allemaal bang, antwoordde hij, glimlachend, maar de angst mag niet groter zijn dan de liefde voor de kunst. En jij, mijn lieve, houdt nog steeds meer van muziek dan dat je de angst voor falen vreest. Isabella kwam dichterbij, haar expressie veranderd door de ervaring van het horen van een werkelijk ontroerende interpretatie. Mevrouw de Vries, zei ze, met oprechte eerbied, ik zou graag van u willen leren. Uw stem, die vertelt een echt verhaal. Gerard de Wit, die alles in steeds toenemende stilte had kadegeslagen, probeerde nog steeds te verwerken wat hij zojuist had meegemaakt. Zijn zakelijke visie op het theater als louter business was uitgedaagd door de pure kracht van authentieke kunst. In de dagen die volgden, verspreidde het nieuws van de wonderbaarlijke terugkeer van Carmen de Vries zich door de opera-wereld als een lopend vuurtje. Journalisten wilden interviews, critici herzien hun oude recensies en het publiek begon kaartjes te zoeken voor een seizoen dat eerder gedoemd leek te mislukken. Carmen wilde echter niet meteen de hoofdrol op zich nemen. 15 jaar van gedwongen nederigheid hadden haar de waarde van geduld en zorgvuldige voorbereiding geleerd. Ze stelde voor om Isabella te begeleiden, haar te helpen die emotionele waarheid te vinden die nodig is om Voletta authentiek te interpreteren. De coaching-sessies werden net zozeer lessen in het leven als in zangtechniek. Carmen deelde niet alleen kennis over ademhaling en projectie, maar ook over hoe persoonlijke ervaringen van pijn in transcendente kunst te veranderen. Voletta is niet alleen een courtisane die aan tuberculose sterft, legde ze Isabella uit tijdens een van de repetities. Zij is elke vrouw die ooit heeft liefgehad, wetende dat ze afgewezen zou worden, elke persoon die ooit haar geluk heeft opgeofferd voor het welzijn van anderen. Wanneer je Addio del Passato zingt, neem je afscheid van alle versies van jezelf die nooit kunnen zijn. Isabella, die was opgegroeid in een welgestelde familie en nooit echte verlies had ervaren,
begon te begrijpen dat haar onberispelijke techniek getemperd moest worden met emotionele kwetsbaarheid. Onder de begeleiding van Carmen kreeg haar interpretatie lagen van diepte die ze niet wist te bezitten. Als u deze geschiedenis van wedergeboorte en transformatie volgt, weet dan dat ieder van ons vergeten talenten en slijmerende dromen draagt die het verdienen om opnieuw ontwaakt te worden. Verhalen, zoals die van Carmen, herinneren ons eraan dat het nooit te laat is om opnieuw contact te maken met onze ware essentie. Als dit verhaal uw hart raakt, abonneer u dan op het kanaal en activeer het belletje om geen andere inspirerende verhalen te missen over mensen die de moed vonden om opnieuw te beginnen. Want geloven in de mogelijkheid van transformatie is de eerste stap om het te leven. De première van La Traviata naderde snel en de verwachting rond de productie had buitengewone niveaus bereikt. Carmen had ermee ingestemd om een gastoptreden te doen aan het einde van de eerste acte, kort samen met Isabella zingend in een aangepaste versie die zowel jeugd als ervaring vierde. In de week voor de première tijdens een van de laatste repetities zocht Gescheurde wit Carmen op in haar geïmproviseerde kleedkamer. Er was iets anders aan zijn houding en nederigheid die ze nog nooit eerder bij hem had gezien. Ik moet mijn excuses aanbieden, al die jaren werkte u hier en ik heb u nooit echt gezien. Ze glimlachte vriendelijk. Meneer de Wit, ik was ook gestopt met mezelf zien. Soms moeten we volledig verdwalen om onszelf weer te vinden. Ik wil u een vaste aanstelling hier aanbieden, vervolgde hij als assistent artistiek leider. Het theater heeft iemand nodig die zowel de kunst als het offer dat het vereist begrijpt. Carmen overwoog het voorstel lang. Het was een kans om haar carrière op een andere manier, wijzer en duurzamer te herbouwen. Ik accepteer, zei ze uiteindelijk, maar met één voorwaarde: ik wil een programma opzetten voor kunstenaars die soortgelijke moeilijkheden hebben meegemaakt als ik. Mensen die hun vertrouwen hebben verloren, die zich uit angst of trauma van de kunst hebben teruggetrokken. Iedereen verdient een tweede kans. Op de avond van de première zat de Stadsschouwburg helemaal vol. Het publiek bestond uit invloedrijke critici, andere gerenommeerde kunstenaars en oude bewonderaars van Carmen, die waren gekomen om haar teruggekeer bij te wonen. Isabella, in de laatste momenten voor de voorstelling, zocht Carmen achter de schermen op. Mevrouw de Vries, zei ze, zichtbaar nerveus. Wat als ik val? Wat als mijn stem niet genoeg is? Carmen nam de handen van de jonge sopraan vast, met moederlijke tederheid. Isabella, je bent niet meer dezelfde zangeres die hier 2 maanden geleden aankwam. Je hebt geleerd dat technische perfectie zonder emotionele waarheid slechts mooi looi is. Ga nu naar buiten en vertel je verhaal. Het publiek wacht om zich met je te laten meeslepen, niet om je te beoordelen. De voorstelling was een absoluut succes. Isabella zong met een emotionele diepgang die zelfs haarzelf verraste, en toen Carmen aan het einde van de eerste acte verscheen, barstte de zaal in applaus uit dat meer dan 10 minuten duurde. Haar stem, hoewel niet meer de kracht van haar 20 jaar had, bezat nu een unieke kwaliteit, de wijsheid van iemand die de bodem had geraakt en daar niet alleen pijn, maar ook mededogen en wedergeboorte had gevonden. Het slotgejuich
Tijdens het applaus keek Carmen de Vries naar het staande publiek en dacht terug aan het jonge meisje dat ze ooit was geweest, vol ambitie en angst voor falen. Nu, op 42-jarige leeftijd, had ze iets kostbaarders ontdekt dan succes. De kracht om wonden om te zetten in schoonheid, stilte in lid. Die erkent August de Jong, zichtbaar ontroerd, naderde haar op het podium. Carmen, zei hij, hard genoeg, zodat het hele publiek het kon horen. Welkom terug in je huis. Ze glimlachte door haar tranen heen, wetende dat haar terugkeer niet alleen naar het podium was, maar naar zichzelf. Ze had herontdekt dat haar stem niet alleen een muziekinstrument was, maar een kanaal om harten te raken en levens te veranderen, inclusief haar eigen. In de maanden die volgden ontwikkelde Carmen haar programma voor tweede kansen en verwelkomde ze tientallen artiesten die om verschillende redenen afstand hadden genomen van de kunst. Sommigen waren zangers die hun zelfvertrouwen hadden verloren na verwoestende kritieken. Anderen waren muzikanten die hun carrière hadden opgegeven door familiedruk of financiële moeilijkheden. Elk verhaal van terugkeer was uniek, maar ze deelden allemaal hetzelfde fundamentele element, de moed van kwetsbaarheid, het toegeven dat ze verdwaald waren geraakt en de bereidheid om zichzelf opnieuw te vinden door middel van kunst. Isabella Rossi, die inmiddels een van de meest gerespecteerde sopranen van het land was geworden, bezocht regelmatig Carmen's workshops en deelde haar eigen transformatieverhaal met de nieuwe deelnemers. Signora Santos leerde mij dat onze grootste kracht niet voortkomt uit perfectie, maar uit ons vermogen om oprecht menselijk te zijn op het podium, zei ze tegen de jonge zangers. Kunst heeft geen goden nodig, het heeft echte mensen nodig, die echte verhalen vertellen. Op een lentemiddag, bijna een jaar na haar triomfantelijke terugkeer, liep Carmen alleen over het lege podium van de Stadsschouwburg. Ze was niet langer de onzichtbare schoonmaakster of de onbereikbare diva van het verleden. Ze was iets nieuws, een compleet artieste die glorie en nederigheid, succes en falen, jeugd en volwassenheid in een unieke en krachtige synthese had geïntegreerd. Ze sloot haar ogen en neuriede zachtjes addio del passato, maar nu hadden de woorden een andere betekenis. Het was geen melancholieke afscheid van verloren dromen, maar een dankbare erkenning dat het verleden, zowel het glorieuze als het pijnlijke, nodig was geweest om de persoon te vormen die ze was geworden. De echo van haar stem verspreidde zich door de lege stoelen in de zaal en droeg een boodschap van hoop voor iedereen die zichzelf onderweg kwijt was geraakt. Het is nooit te laat om terug te keren naar huis, om je eigen stem opnieuw te ontdekken, om stilte in lid om te zetten. En in dat moment van diepe verbondenheid met zichzelf en het theater dat haar had opgenomen, wist Carmen de Vries dat ze eindelijk iets kostbaarders had gevonden dan roem of erkenning, de vrede van het zijn precies waar ze moest zijn, precies wie ze was geboren om te zijn.